Alouali hier op beeldscherm, hier bij Punch-Out, achtste finale. Een rematch van Fiction tegen Taser. Ja. Fiction, hoe ging het? Ik vind het goed gaan, ja. Mijn performance was wel. Maar mijn tekst was goed, dus ja. Mijn performance kan veel beter. Dit is ook een nieuwe setup. Nog nooit gedaan, maar de volgende keer komt goed. Maar waar ligt dat dan aan bij je performance? Yo, zenuwen. Snapte, ja, ik dacht van, oh ja, ik heb geen zin in deze rematch, blablabla, ik ga geen moeite doen. Uiteindelijk een week op voorhand dacht ik van, oh shit, ik heb eigenlijk toch wel zin in. Slechte voorbereiding, dus dan moet je eigenlijk denken aan je vorige bars. Terwijl je, dus ja, gewoon een keer beter voorbereiden. Taser, hoe ging het bij jou? Ja, voor mij was het dus precies andersom, man. Toen ik hoorde de rematch, toen was ik in het begin was ik heel erg hyped up van, ja, dat gaat wel lukken, weet je. Maar ja, hoe verder ik in de voorbereiding kwam, hoe leger mijn inspiratie werd, omdat ik heb al vrij veel gezegd tegen hem, toch? Dus is het niet fucked up om in zo'n korte tijd zo'n rematch te hebben? Ja, ja. Ik dacht in het begin, dat maakt niet echt uit of zo, maar als je gaat voorbereiden dan, ik sprak hem er ook over, het is echt moeilijk, man. Ja. Ja. Dus ja, daarom van ook mijn derde ronde was ook niet zo steady meer en shit, ik vergat het weer en zo. Een eventuele volgende ronde voor jullie beiden is Jeeves of Kelle Krop. Stel je voor dat je zou winnen, tegen wie zou je willen? Ja, het wordt Jeeves. Dat weet ik nou al, dus ja. Dus dat wordt ook weer een rematch. Dat wordt ook weer een rematch. Het leuke is, als ik die win, dan mag ik weer tegen Waldo. Ja. Dus dat wordt ook leuk, maar ja, eerst kijken hoe vandaag gaat toch. Allright. Wat verwacht jij? Wie gaat de winst hier pakken? Ik denk dat ik gewonnen ben. Hij is gechoked. Ja. Okay. Ik denk dat ik gewonnen ben, ja. 2-1 of 3-0. En wie zou jij dan willen, Jeeves of Kelle Krop? Allebei, ja. Maar ik denk dat Chief gaat worden. Het was wel close die twee. Ik vond ze allebei heel dope, maar ik denk... Dat was een dope battle. Ik vond het heel dope. Speciaal. Theatraal. Tof om jullie toch weer een keertje zo te zien. Trouwens, Demo's knie is echt volledig fucked up. Dus ja. hij kan hier niet meer staan. Mijn schouder is gestraft uit de kom gegaan. Maar we staan er gewoon. Nice battle. Ik hoop... stel je voor dat je het niet redt, ben je dan volgend seizoen weer terug? Ja. Ja. Geldt dat ook voor jou? Welk? Stel je voor dat je het niet redt, ben je dan volgend seizoen terug? Ja, tuurlijk. Waarom zou ik stoppen? Mensen denken van, oh, ik ga één seizoen meedoen en stoppen. In Amerika zijn er gewoon mensen die al 15 jaar battelen. Why the fuck zou ik... Nice, we zien deze boys sowieso nog. Punch out op je beeldscherm.